Para gembala yang hadir kami sangat menghargai. We respecteren de komst van de voorgangers hier met de vrouwen. Buitengewoon. Nanti para gembala berdiri di sini mendoakan Sion satu persatu mendoakan. En straks nodig ik de voorgangers uit Mulai om dari vanavond Pak Pendeta te Handoko, bidden. Pak Pendeta Handoko, Ja, pendeta Handoko is er hier. Pak Pendeta Ivan Nayoan, Pastor Ivan Nayoan. iya, lalu Pak Edilo, wah En luar Pastor biasa. Edilo. Iya, lalu Pak Agus, iya, Pak Agus. iya, coba bantuan siapa lagi nih? Ada, tolong beri saya penyelamatan. Oke, Sander penerjemah Pak, itu berdoa juga. En Sander, jij wordt ook uitgenodigd om straks ook hier te komen bidden. Baik, siap belajar? Bent u klaar om het onderwijs te ontvangen vanavond? Puji Tuhan. Prijs de Heer. Tepuk tangan Bang Putih. Oke, baik. Siap belajar firman Tuhan? Goed, we gaan leren vanavond. Jauh-jauh saudara yang datang ini dari Amsterdam, dari Zeeland. Er zijn mensen Dari uit mana Pak? Zeeland, uit Amsterdam, Dari mana? Arnhem. uit Arnhem. Nah, dari mana? Dokter Steve, dari mana? 2 jam setengah. En wie moet hier twee nog? Jerman, mana? Kota mana? Steve uit Jerman, uit Duitsland. Gronau. Oke. Oh, jauh-jauh juga. Oke. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Deventer juga. Uit Deventer. Ja, Oke, baik. goed. Kita belajar. Wij gaan vanavond leren uit Gods Kalau woord. saudara mendengar kata ulang tahun, awas ngomong ad dan adu, saya nggak muncul. Muncul apa? Ya. Wat komt er bij u op als u hoort over een verjaardag? Mikir apa? Waar denkt u aan? Bukan tar, bukan kado. Denk niet aan taart of cadeau, maar waar denkt u verder aan? Dari ide juga ada datang. Oh, uit Ede ook van harte welkom. Mikir apa ulang tahun? Ja, waar denkt u aan als u het woord verjaardag hoort? Apa? Dan bukan kado, kok akan mengado? Taart en cadeau, dat hebben we al uitgewist. Ada umur, apa? Nah, itu betul, makin dekat dengan kematian. Kado kok. Maar noemen ze nog dichter tot de dood. Iya. Seharusnya kata apa panjang umurnya itu salah, makin pendek. Het is eigenlijk is het verkeerd om te zeggen lang leven, maar het is een kort leven eigenlijk. Loh, betul nggak saudara? Het is toch waar, niet waar? Maka itu saya nggak suka di ulang tahun nih saudara. En daarom vind ik het dan ook zo fijn om verjaardag te zijn. Karena memang nggak usah tahu umurnya, nggak usah tahu lah. Maar het is beter om helemaal niet te weten hoe oud die persoon is geworden. Bent u daarmee Yang eens? di rumah juga setuju? Bent u ook mee eens u thuis bent online? Nggak usah tahu umurnya. Het is niet belangrijk om de leeftijd te Ayo, weten. siapa yang senang jadi anak kecil? En wie vindt het fijn om steeds als een klein kind in het leven te gaan? Kok dia bisa ini? Het is best stil vanavond. Zeg maar niet. Jadi anak kecil itu enak loh Het saudara. is fijn om een klein kind te blijven. Digendong-gendong. Je wordt dan gewicht in de armen van de moeder. Diajak jalan-jalan, Je wordt main-main. geleerd om te lopen en te spelen buiten. Tapi nggak lucu kok umur 60 kayak begitu. Maar het is wel grappig als iemand die 60 jaar oud is, dat hij nog als een kind bezig is. Usia, umur Leeftijd, itu tidak tergantung angkanya. dat is niet afhankelijk van het getal. Setuju? Bent u daarmee eens? Ada orang umur 70 tahun, Er zijn mensen die 70 jaar oud zijn, tapi masih kayak anak kecil. maar het is nog net een klein kind. Suka tersinggung. En vaak, Apa tersinggung? tersinggung apa? Saudara mau Ja, zo. Betul? Ada nggak orang seperti itu? Er zijn mensen die best gekwetst worden. Gak disapa salah, disapa salah. En wat er gezegd wordt, is fout. Ya atau tidak? Is het niet zo? Tapi nggak ada di sini. Pak. Maar ik weet niet dat die mensen niet zijn vanavond. Maka itu ulang tahun itu bukan angkanya, Dus een verjaardag, het gaat niet om het getal, tapi kedewasaannya. maar het gaat om de groei, om de volwassenheid. Apa arti kata dewasa? En wat betekent volwassenheid? Rambut putih, Is het gelinkt aan grijs haar? gigi ompong. Of dat hij al tandloos is? Apa arti kata dewasa? Wat betekent dat?
Hanya ada satu ciri, satu tanda disebut dewasa. Er is één teken eigenlijk wat volwassen is. Bijaksana, Wijsheid. volle. Boleh milih. Ya, pemilu. Dewasa itu bisa bertanggung jawab. Een volwassen iemand die kan de verantwoordelijkheid op zich nemen. Jadi bukan angkanya. Dus het gaat niet om het getal. Ada orang umur 40 tahun anak 3. Er zijn zelfs mensen die 40 jaar oud zijn en al 3 kinderen hebben. Minta uang orang tuanya terus. En leven ze van het geld van hun ouders. Menyedihkan bukan? Dat is toch erg als dat gebeurt. Nah, hari ini kita akan belajar tentang ulang tahun. En vanavond gaan we leren over verjaardag. Bukan untuk Sion, En het gaat dus niet om Sion, tapi untuk hidup kita. maar het gaat om ons leven. Kita akan melihat di Alkitab ada 4 tingkat yang tertulis. En we zien in de Bijbel, er zijn 4 gradaties die geschreven is. Dan kita nanti akan menilai di posisi mana. En dan gaan we kijken in welke positie wij zijn. Yang pertama lihat Galatia 4 ayat 1 sampai 3. En we gaan kijken in Galaten 4 versen 1 tot en met 3. Di sini tertulis hal yang luar biasa, saudara. En hier staat iets buitengewoons geschreven. Walaupun orang itu adalah ahli waris, Ondanks dat die persoon een erfgenaam is. yang memiliki semua warisan dari orang tuanya yang kaya. En dat hij al de erfenis van zijn ouders voor zich heeft. Tapi kalau mereka masih kecil, Maar zolang ze nog klein zijn, maka nggak beda dengan hamba. is het niet gelijk. Langsung baca bahasa Belandanya. Ik bedoel dit, zolang de erfgenaam onmondig is, verschilt hij in niets van een slaaf. Al is hij ook eigenaar van alles. Budak loh, saudara. Slaaf. Ahli waris. En het is een erfgenaam. Tapi masih kecil. Maar het is nog een klein kind. Ayat 2. En vers 2. Maar hij staat onder voogdij en toezicht tot op het tijdstip dat door zijn vader tevoren bepaald was. Ya, artinya begini. En dit betekent het, Anak kecil ya. een kleine kind, Walaupun anaknya Koning Willem Alexander, en anaknya Raja Belanda, het kind van de koning van Willem-Alexander, kalau umur 3 tahun, 5 tahun, als het kind net 3 of 5 jaar oud is, ada yang jaga nggak? is er dan iemand die toezicht houdt op dat kind? Bahasa Belandanya apa yang jaga? Yang ngomong. Ja, dat was. Opas. Ja. Awas itu api, jangan dipegang. Oh, pas op, dat moet je niet aanraken. Jangan masukkan jarimu itu stroh. Kijk uit, als je daar je vinger in steekt, dan kom je onder stroom te Jangan staan. dipegang, itu tajam pisau. Oh, raak dat niet aan, want het is iets scherps. Betul nggak? Is het waar? Loh, ya atau tidak? Is het Itu waar? arti ayat 2. En dat betekent vers 2. Walaupun anaknya raja, anaknya orang kaya, Ondanks dat het een kind is van iemand die rijk is of van een koning, kalau masih kecil tidak beda dengan seorang budak. als hij nog klein is, dan is hij net zo op hetzelfde niveau als een slaaf. Ada yang memberitahu, jangan itu dosa dan sebagainya. Sorry. Ada yang memberitahu, awas itu dosa, jangan kamu. Ja, dus er wordt dan gezegd van kijk uit, want dat mag je niet doen. Maka itu kalau ada di antara kita masih tanya, merokok itu dosa atau tidak? En als er nog onder ons vragen, is het een zonde als je nog rookt? Itu anak-anak atau sudah dewasa? En het zijn toch volwassen mensen? Loh, anak-anak atau sudah dewasa? Kinderen zijn toch al volwassen? Ya, baca kotaknya goblok. Ada Ja, dat is wel maar. Loh, betul enggak? Het is toch zo? Ada tulisannya apa di kotak rokok itu? Dat staat toch geschreven op de verpakking van die sigaretten? Ya udah, gak usah tanya. Dus je hoeft het eigenlijk niet meer te vragen, want het spreekt voor zich. Boleh nggak aku nonton pornografi? Mag ik pornografie kijken? Kalau sudah dewasa nggak ada pertanyaan. Als je al volwassen bent, dan moet ik die vraag er niet meer zijn. Setuju? Bent u daarmee eens? Nah, ayat 3. Vers 3. Zo bleven ook wij, zolang wij onmondig waren, onderworpen aan de wereldgeesten. Walaupun kita anak-anak Tuhan,
Ondanks dat wij kinderen van de Heer zijn sudah percaya Tuhan Yesus, en geloven in de Heer Jezus sudah dibaptis, en zijn gedoopt. tidak peduli sudah sekolah teologi, En het gaat er niet om of hij nou theologie gestudeerd heeft. tapi kalau kita masih takluk, masih tunduk kepada roh-roh dunia ini, Maar als wij nog onderworpen zijn aan de wereldgeesten, kita adalah anak-anak dan hamba. dan zijn wij kinderen en dienstknecht. Nah, ayat 4. Vers 4. Nah, Tuhan ingin kita meningkat ke sini. En de Heer wil dat we een level hoger gaan. Ini tingkat yang kedua. En dit is de tweede level. Jadi anak-anak dan hamba itu satu tingkat. Dus kind en slaaf zitten op gelijk niveau. Lalu tingkat kedua. En het tweede level is, maar toen de volheid destijds gekomen was, heeft God zijn zoon uitgezonden. Geboren uit een vrouw, geboren onder de wet. Jadi ketika Yesus datang, Dus op het moment dat Jezus kwam, saudara dan saya diangkat. wordt u en ik naar boven gedragen. Tidak di bawah hukum Taurat En ben je lagi. niet meer onder de wet. Tidak di bawah hukum manusia En niet lagi. onder de wet van de mens. Tapi di bawah hukum Tuhan. Maar onder de wet van de Heer. Kita lihat Ulangan pasal 32 ayat 10. En dan gaan we kijken naar Deuteronomium 32 vers 10. Ya, 10 sampai 12. De versen 10 tot en met 12. Jadi kita harus dewasa, saudara. Dus wij moeten volwassen worden. Ulangan 32 ayat 10 sampai 12. Deuteronomium 32, de versen 10 tot en met 12. Udah? Ja. Baca? Dulu Mas. Oh, dua-dua Indonesia kenapa ini? Langsung 11 saja, langsung 11. Ya oke, tes mis. Deuteronomium 32, de versen 10 tot en met 12. Ayat 11 saja. Oh, uit 11, 12 ya. 11, 12. Als een adem die zijn bloedsel opwekt, over zijn longen zweeft, zijn wieken uitspreidt, er één opneemt en draagt op zijn vlerken. Ayat 11 ya. Nah, saudara, kalau kita membaca kisah ini, broeders en zusters, als wij hieruit lezen, kira-kira kalau kita jadi anak-anaknya burung ini dan sarangnya diobrak-abrik oleh mama papa kita marah atau tidak? worden wij niet kwaad als wij zien dat die kinderen onder in de nest van hun moeder, zeg maar, tekeer gaan? Marah atau tidak? Worden wij dan kwaad of boos? Kenapa marah? Waarom worden wij dan boos? Iya, betul, dirusaknya. Kenapa kita marah? Takut. Belum betul. Terganggu. Apalagi? Ja, die meneer zei angst en u zei, wie was dat? Terganggu. Het wordt geplaagd of het voelt zich niet lekker. Merasa tidak diperhatikan, bukan. Merasa nggak dipercaya, bukan. Ya. Sudah waktunya nggak minta makan terus. Het is niet de tijd meer om elke keer maar eten te vragen. Harus. Maar je moet terbang sendiri. Je moet op je eigen vleugel gaan vliegen. Tapi masalahnya anak-anak ini kan belum tahu. Maar het probleem is dat de kinderen van deze aarde het nog niet weten. Ingat lagu yang terakhir tadi. En luister naar dat laatste. Berkali-kali kau menolong. En elke keer, Heer, helpt u ons. Rasanya nggak enak ya kalimat-kalimat lagu tadi. Het voelt niet fijn aan die zinnen die we net als laatst gezongen hebben. Dalam sakit, dalam In lemah, ziektes en wanneer we in een diepe dal ada terechtkomen zijn. duri dalam daging. En is er een doorn in het vlees. Tuhan tidak mendengar doaku. En de Heer hoort niet naar mijn gebeden. Itulah anak-anak. Dat zijn kinderen. Kalau permintaannya nggak diingin, nggak dituruti, marah ke mama papanya. En als ze wat vragen aan de moeder, zeg maar, en het wordt niet ingewilligd, het wordt niet gehoord. Oh ya. Kalau ada yang datang lagi, saudara sudah dewasa atau anak-anak, kalau takut disuntik.
Bent u volwassen en dat u bang bent dat uw kinderen gevaccineerd worden? Saya jawab. Ayo, kalau takut disuntik itu anak-anak atau orang dewasa? Wie is dan bang voor een injectie? De ouders of de kinderen? Jarumnya baru dipegang oleh dokternya. En de dokter houdt pas de naald vast. Belum dia Omdat apa-apa. u had gestreden, dat u pijn hebt. Nah itu anak-anak. Dat zijn kinderen. Jadi kalau kita dewasa Dus wanneer we volwassen zijn, tidak takut masalah. dan zijn we niet bang voor problemen. Kalau kita sudah dewasa En als wij volwassen zijn, kita takut kesulitan. dan zijn we niet bang voor problemen die Kalau in ons kalau leven kita sudah komen. dewasa En als wij volwassen zijn, tidak takut masalah. dan zijn we niet bang voor problemen die in ons leven Betul binnenkomen. atau tidak? Woi Maxim, ini penerjemah hebat juga. Iya, silakan duduk di situ Max. Senang sekali bisa datang. Nah, itu tanda-tanda dewasa. Dat zijn tekenen van volwassenheid. Betul? Nah, lanjut. Sebentar, ayat 11 ini ya. Bayangkan, kira-kira kalau kita anak-anak Raja Wali itu terayaknya seperti apa ke mama? Op welke manier schreeuwen de kinderen van een arend naar hun moeder toe? Gimana kira-kira? Op welke manier? Nah, jadi anak guru Raja Wali begitu. Gimana? Iya. Hanya begitu. Ya udahlah, pokoknya begitu. Oke. Saudara, semua pasti protes. Vast en zeker zullen ze protesteren. Orang tua dengar nggak protesnya anak-anak? En zal de moeder de protesten van de kinderen Masih aanhoren? nurutin nggak? Zullen ze gaan horen wat ze doen? Jawab. Apakah mama nurutin? Hanya mama bodoh. Maaf. Mama is dom. Ya, kalau tidak mendidik anak-anak. Als zij hun kinderen niet op een goede manier opvoeden. Terus didukung di atas kepaknya, menampung seekor di atas. En dan worden de kinderen achter op de schouder genomen. Coba bayangkan sebentar. Bayangkan. Stelt u zich voor. Pertama kali suruh naik, senang nggak? Vinden ze het fijn de eerste keer als zij op de rug van hun moeder gedragen wordt? Senang nggak pertama kali suruh naik? Vinden ze het fijn de eerste keer? Kenapa senang? En waarom zijn ze blij? Diajak terbang. Want ze vinden het fijn, want dan kunnen ze met de moeder meevliegen. Tapi Tuhan kita tidak membiarkan kita yang nikmat dan nyaman di situ. Maar de Heer laat ons daar niet achter op die rug van de moeder zitten. Setelah melihat cukup tinggi, En op het moment dat de moeder arend als hoog vliegt in de lucht, maka induk Raja Wali ini tahu ya, dan worden de kinderen echt helemaal onder de oksels als het ware genomen van de moeder arend. supaya apa? Opdat ze ook, Belajar terbang sendiri ya Pak. Supaya terbang, belajar sendiri. opdat ze ook zelf kunnen vliegen. Di dalam kisah yang benar dari Raja Wali, saudara, En in het ware verhaal van een arend sengaja induk Raja Wali turun jauh ke bawah gaat die arend eigenlijk bewust ver naar beneden vliegen. sambil melihat ke atas. Hij kijkt dan zo naar boven. Kalau dia melihat anaknya setengah mati, belum ngerti ngepakkan En als hij sayapnya, ziet dat het kind moeite heeft met de vleugelen uit te spreiden, dia terbang lagi dan gaat hij weer naar boven toe om het kind op te vangen. dan nampung lagi di pundak. En Di anaknya itu di pundaknya. En neemt dat kind arend achter op haar rug. Coba renungkan, ini kisah luar biasa. En dit is echt een prachtig verhaal, broeders en zusters. Anak ini percaya induknya nggak ngelepas dia lagi. Gelooft het kind dat hij niet losgelaten wordt? Anak ini tahu aku mau dilepas lagi. Dat kind beseft dat hij straks weer losgelaten wordt door de moeder. Nah, ketika dia tahu akan dilepas lagi, En op het moment dat hij ervan bewust is dat hij losgelaten wordt, maka
yang kram untuk mama ini. Dan zal de nagels in de nek van de moeder vastgehouden worden. Saudara jangan tertawa. Ini si mama sakit. En de moeder die voelt natuurlijk de pijn van die nagels die erin gestoken zijn. Apa dia marah ke anaknya? Wordt hij dan kwaad op het kind? Tidak. Nee. Maka itu kedua kali terbang lagi tinggi. En voor de tweede keer vliegt die arend weer ver hoog in de lucht. Mama ini dengan kekuatan yang ekstra kuat untuk melepas. En met extra kracht laat de moeder het kind los. Anak ini lepas lagi. En het kind is weer losgelaten. Dan terus berkali-kali En elke keer weer, sampai mama ini melihat dia sudah bisa terbang sendiri. totdat de moeder ziet uiteindelijk dat het kind zelf kan vliegen. Renungkan fakta ini. En overdenk dit, broeders en zusters. Setelah anak-anak itu tahu ternyata mereka juga bisa terbang kayak mama mereka. Wanneer de kinderen beseffen en weten dat ze ook kunnen vliegen als hun moeder, Renungkan ya. overdenk dit. Mau balik nyaman di sarang itu enggak? Denkt u dat dat kind weer terug wilt gaan naar de nest van de moeder? Itu dia. Saudara, tingkat yang kedua Broers en zusters, het tweede level, adalah tingkat di training, dilatih dat is de level waar men in getraind wordt. untuk jadi dewasa. Opdat deze kinderen volwassen worden. Enggak jadi anak-anak lagi. Dus geen kinderen meer zijn en blijven. Lihat ayat 12, masih ulangan 32. En we gaan verder naar vers 12. Zo heeft hem de Heer alleen geleid. En geen vreemde God stond hem terzijde. Seperti itu Papa di surga. En dat is ook precies als onze hemelse Vader. Menuntun kita, mengajar Hij kita begeleidt ons, hij onderwijst ons. untuk bisa terbang. Opdat wij kunnen vliegen. Ayat 13. En vers 13. Wah, ini luar biasa. Ini kedewasaan, saudara. Dit is buitengewoon. Hier spreekt men echt over volwassenheid. Ya. Hij deed hem rijden over de hoogten der aarde en eten de opbrengst van het veld. Hij deed hem honig zuigen uit de rots en olie uit het keihard gesteente. Senang nggak proses sampai taraf ini? Bent u niet blij als u op deze level gekomen bent? Lihat, ada 4 hal yang luar biasa di ayat 13 ini. Er zijn hier 4 goede punten in vers 13. Yang pertama, dibuatnya berkendaraan mengatasi bukit-bukit di bumi. Ten eerste, hij deed hem rijden over de hoogten der aarde. Kira-kira saudara merasa apa? En als u dit zo leest, wat ervaart u, wat voelt u? Melihat bukit-bukit, gunung-gunung dari ketinggian itu. Senang nggak? Bent u niet blij als u de hoogte van de bergen zo mag zien? Sayang waktunya. Jammer de tijd. Barusan Ferry cerita, dia itu pilot, saudara. Ferry is piloot van beroep. Pertama kali belajar penerbangan pesawat itu. De eerste keer dat hij als piloot achter het stuur zit. Terus belajar lagi, naik lagi. En dat hij steeds maar hoger en hoger ging. Sayang waktu dia nggak bisa cerita seperti itu. Jammer dat hij dat niet kan vertellen. Senang nggak kalau saya begitu, saudara? Dat is geen toch. Berkendaraan mengatasi bukit-bukit De di hoogte bumi. je kunt zien dat hij steeds weer hoger gaat. Lalu kita mencari makan sendiri dari hasil ladang, mengisap madu, dan semuanya itu. En dat wij Luar honing biasa. zuigen uit de rots en alles, dat u dat zelf kunt doen. Senang kalau saya hidup seperti itu. Bent u dan niet blij dat u zo kunt leven? Nah, ini yang Tuhan cari. En dit is wat de Heer zoekt. Oke, kita buka 1 Korintus 13. En we gaan verder naar 1 Korinthe 13. Ayat yang ke-11. 1 Korinthe 13 vers 11. Apa yang Tuhan inginkan atas kita? En wat verlangt de Heer van ons? 1 Korintus 13 ayat yang ke-11. Toen ik een kind was, sprak ik als een kind. Ja. Voelde ik als een kind. Overlegde ik als een kind. Nu ik een man ben geworden, heb ik afgelegd wat kinderlijk was. Betul kan? Is dat niet waar, broers en zusters? Kalau kita sudah dewasa, Als wij al volwassen geworden zijn, maka cara berbicara kita sudah lain. dan is de manier van praten ook anders. Lucu gak kalau sudah dewasa terus kita ngomongin anak-anak?
Is het dan dat u zich als een kind gedraagt als u al volwassen bent? Main tonel kali. En misschien bent u toneel aan het spelen. Cara berkata-kata, cara merasa, cara berpikir U verandert in uw praten en in uw gedachten. sudah beda. Dat verschilt als van een kind. Secara khusus semua pengerja Sion. En voor de werkers van Stichting Sion, Sejak hari ini ulang tahun ke-21, vandaag vieren wij de 21ste verjaardag van Sion. tidak ada lagi yang bisa tersinggung dan suka tersinggung. En het moet niet zo zijn dat we ons op een gegeven moment dat u gekwetst voelt en gekwetst wordt. Dat moet er niet meer zijn. Sudah tua-tua kayak anak kecil. Jullie zijn toch al zo oud geworden, jullie lijken ook kleine kinderen. Als je je gekwetst voelt. Tadi itu dapat kompon, aku kok nggak dapat, sudah mana? En net werd al gezegd, ja maar ik heb helemaal niks gekregen. Saudara sudah dewasa. Broeders en zusters, u bent allemaal onvolwassen. Yang suka tersinggungan itu masih anak-anak. Zij die zich nog kinderlijk gedragen zijn degene die zich nog gekwetst voelt. Tuhan memerlukan kita yang dewasa. De Heer heeft volwassen mensen nodig. Serius. Ja, dat is echt waar. Setan bekerja dalam hidup orang Kristen yang masih anak-anak. De duivel werkt in de mensen die nog kind zijn. Ngeri sekali. Het is gewoon eng. Maka itu kita harus berubah En daarom moeten wij veranderen. untuk menjadi dewasa. Opdat wij volwassen worden. Amin. Amen. Ini yang Tuhan cari di antara kita. En dit is wat de Heer zoekt onder ons. Tingkat yang ketiga, En de derde level. Yohanes 15 ayat 15. We gaan lezen uit Johannes 15 vers 15. Wah, luar biasa meningkat ya. Buitengewoon als we weer een level verder gaan. Roh Kudus tolong kami semua Heilige Geest, help ons allemaal. supaya kami menjadi dewasa. Opdat wij volwassen worden. Ya. Yohanes 15 ayat 15. Siapa yang ketiga? En het volgende is, ik noem u niet meer slaven, want de slaaf weet niet wat zijn Heer doet. Maar u heb ik vrienden genoemd, omdat ik alles wat ik van mijn vader gehoord heb, u heb bekendgemaakt. Nah, inilah bentuk tanggung jawab itu. En dit is de vorming van die verantwoordelijkheid die u voor uzelf neemt. Jam-jam terakhir sebelum Tuhan Yesus masuk ke Getsemani, ditangkap, diadili, disiksa, dan besoknya disalib. En voordat Jezus gevangen werd genomen in de Jam-jam Getsemane terakhir ya. en de laatste uren voordat hij dus gekruisigd werd, Dia menyatakan suatu pernyataan yang luar biasa. heeft hij iets verteld wat hij heeft gezien. Kemarin aku menyebut kamu hamba, Gisteren noemde ik jou slaaf, tapi hari ini maar vandaag kamu sahabat. ben je mijn vriend. Apa buktinya? En wat is daarvan het bewijs? Tuhan Yesus memberitahukan kepada murid-muridnya tentang segala sesuatu yang dia dengar dari Bapaknya. De Heer Jezus die vertelde aan zijn discipelen wat hij van zijn vader heeft gehoord. Di Surabaya ada satu pribadi, En in Surabaya is er iemand, dia sudah meninggal, hij is inmiddels overleden, tapi orang Surabaya di kalangan gereja, perusahaan pasti kenal. maar vast en zeker zullen de mensen van de kerk, maar ook in de maatschappij daar hem kennen. Ini terjadi waktu masih zaman Belanda, dia umur 20-an. En dit was in de Nederlandse tijd, toen hij 22 jaar oud was. Dia kerja di suatu perusahaan Belanda pakai nama NV Jawa Indah. NV itu singkatan apa ya bahasa Belanda? Naamloze vernootschap. Jadi pakai nama NV Jawa Indah. Itu di daerah Perak, Pelabuhan Perak. En hij werkte daar bij een naamloze vernootschap van een Nederlandse maatschappij. Nah, pemilik perusahaan ini melihat karyawan rendah sekali saudara kerjaannya itu. En de mensen van dat bedrijf zagen deze man, die 22-jarige man, daar werken. Rajin. Hij is altijd zo ijverig. Hampir nggak pernah diperintah oleh pemiliknya dan dia kerjakan sendiri. En hij doet alles zelf zonder dat hem iets wordt opgelegd. Lalu dites oleh pemilik perusahaan ini.
En de mensen van het bedrijf gingen hem testen. Dipercayakan uang sekian Op de manier van kijken of ze hem de financiële gedeelte aan hem konden untuk toevertrouwen. mengerjakan ini. Om andere zaken te doen in dat bedrijf. Wah, luar biasa. Buitengewoon. Dia bisa mengerjakan lebih daripada yang diharapkan oleh pemiliknya. En hij kan dus nog meer doen dan de eigenaar van dat bedrijf. Ditambah lagi kepercayaannya. En er wordt nog meer verantwoordelijkheid aan hem toevertrouwd. Dikerjakan lagi dengan baik. En hij deed alles gewoon goed. Dan terus. En het ging maar verder. Ringkas cerita, saudara. En om het kort samen te vatten. Karena orang ini bisa dipercaya betul-betul. Omdat deze man betrouwbaar wordt geacht door dat bedrijf. Jujurnya, En rajinnya. hij is eerlijk, hij is ijverig. Akhirnya dia dinikahkan dengan anak pertama pemilik perusahaan. En uiteindelijk is hij getrouwd met de oudste dochter van het bedrijf, van de man van het bedrijf. Orang ini namanya Prawiro Maruto. Prawiro Maruto. Oké, Prawiro. Oke. Nah, istrinya masih hidup, anak perusahaan itu masih hidup, namanya Tante Inta. Tante In. En die vrouw met wie die 22-jarige man is getrouwd, die leeft nog steeds. Kira-kira umur 80-an sekarang. En ze is zo omstreeks 88 jaar oud. Dan perusahaan itu masih berjalan sampai hari ini. En het bedrijf loopt nog steeds. Dan anak-anaknya yang meneruskan. En het zijn de kinderen die dit bedrijf hebben voortgezet. Nah, jadi suatu hari setelah sekian tahun dia bekerja, En op een dag nadat hij daar jaren heeft gewerkt, dia dipanggil ke kantor, kamar pribadi pemiliknya. werd hij naar het kantoor geroepen door een van de bedrijfsleider. Dia ditunjukkan semua apa yang terjadi dengan perusahaan itu, soal keuangan semua ditunjukkan. En aan hem werd alles laten zien wat het bedrijf aangaat over het geld en andere zaken. Nah, maka itu betul Yesus katakan. En dat is precies wat Jezus hierop noemt. Satu-satunya alasan mengapa dia menyebut kita sahabatnya, En waarom hij ons vrienden noemt, karena dia sudah memberitahukan semua yang Bapaknya beritahukan kepada Yesus. want hij heeft alles gezegd wat hij van de Vader heeft gehoord. Berarti di perusahaan itu ada rahasia lagi enggak? Dus betekent het dat er daar nog meer geheimen zijn? Tidak ada. Geen geheimen meer. Kaget Pak Prawiro ini. En die Prawiro die schrok. Maka itu langsung pemilik berkata, En daarom zei die bedrijfsleider, aku mau serahkan perusahaan ini kepada kamu. de eigenaar van het bedrijf zei, ik wil mijn bedrijf aan je overdragen. Padahal dia tadi siapa? En wie was hij eigenlijk eerst? Pegawai rendah, ya Hij was slaaf. eigenlijk min of meer een slaaf in dat bedrijf. Tuhan cari itu di antara kita. En de Heer zoekt onder ons al deze mensen zoals wat wij net gelezen hebben. Tuhan gak cari kita gagah, kaya, pintar, tidak. De Heer zoekt niet geweldige mensen die rijk zijn, die geweldig zijn, nee. Dia cari orang yang bisa dia percaya. Hij zoekt mensen die hij kan vertrouwen. Maka itu kita harus terus melewati tes. En daarom moeten we elke keer door die test heen komen. Cuma dua hal, jujur dan rajin. En Selesai. waar het om gaat is eerlijkheid Jujur rajin. en ijverig. Bukankah sampai hari ini semua perusahaan mencari orang dengan dua ini? En is het niet dat de bedrijven mensen zoeken die echt eerlijk en ijverig zijn? Berbahagialah saudara dan saya. En voor ons allemaal, Kalau mulai tahun baru 2025 als je in het nieuwe jaar 2025, dan besok tahun baru Imlek juga. Tahun baru apa? Zina, besoknya wah. Chinese New Year. Oh ja, het is Chinese nieuwjaar natuurlijk. Ja, sorry. Tahun baru. Het is nieuwjaar, het is Chinese nieuwjaar. Mudah-mudahan En ik hoop Tuhan menemukan kita jujur dan rajin jaga. dat de Heer ons zal ontmoeten in die twee punten van ijverig zijn en eerlijk. Tanya kepada diri sendiri. En vraag aan uzelf, Kira-kira aku sudah dipercaya Tuhan atau belum? wordt ik al door de Heer betrouwbaar geacht? Tingkat yang keempat. En het vierde level, 1 Korintus 11 ayat 2. 1 Korinthe 11 vers 2. Akhirnya saudara dan saya menjadi mempelai Kristus. En uiteindelijk worden wij de bruid van Christus. Persis seperti Pak Prawiro Maruto tadi. Dat is precies net als die Pak Prawiro. Maruto. Oke, begitu.
berarti 2 Korintus 11 ayat 2. Maaf. 2 Korinthe 11 vers 2. Maaf. Ya. Siapa yang Tuhan cari di antara kita? En wie zoekt de Heer onder ons? 2 Korintus 11 ayat 2. Ik prijs het. Ja. Ja. Ik prijs het in u dat gij in alles aan mij gedachtig blijft. Oh, sorry. Ja, betul. Dit is het pas. Ja, ja. Want met een ijver Gods waak ik over u. Want ik heb u verbonden aan een man. Om u als een reine maagd voor Christus te stellen. Coba tanya kepada diri sendiri. Vraag even aan uzelf. Aku sudah cocok gak untuk Yesus jadi mempelai? Ben ik werkelijk al zover dat ik de bruid van Jezus genoemd kan worden? Ngerti pertanyaan ini? Begrijpt u deze vraag? Jujur dalam hati, hanya saudara dan saya yang tahu secara pribadi apakah kita sudah cocok jadi mempelai perempuan Kristus. Wees eerlijk, u en ik, of wij werkelijk al zeker al klaar zijn, die reine maagden zijn voor Christus. Saudara, inilah 4 tingkat yang tercatat di Alkitab. Broeders en zusters, dit zijn de 4 niveaus die geschreven staan in de Bijbel. Kalau cuma 4 tingkat itu sepertinya susah kok tidak sih mencapainya. Is het moeilijk voor u om al die 4 levels te moeten gaan? Enggak, kalau 100 itu susah. 100 is natuurlijk wel moeilijk, maar 4? Het zijn maar 4 niveaus. Yang pertama apa tadi? Wat was het eerste niveau? Hamba. Slaaf. Ya, anak-anak. Kinderen zijn. Suka gondokan, gondok apa ya? Suka ngambek, ya, kecewa, tersinggung. Ja, gekwetst. Oke? Dat is de eerste level. Satu naik. En dan gaan we naar de tweede level. Yang kedua apa tadi? Training. Ya, We dilatih. worden getraind. We moeten onszelf beoefenen. Siap untuk dilatih, diuji, dites dan semuanya itu. Klaar om beoefend te worden en getest te worden door de Heer. Kalau itu sudah cocok buat Tuhan, En als dat voor de Heer al goed is, naik lagi. dan gaan we weer een level hoger. Menjadi sahabat. Dan worden wij de vriend van Christus. Diberitahukan apa saja yang Tuhan mau kerjakan. En dan wordt alles door de Heer Jezus doorgegeven aan de discipelen wat hij van de Vader heeft gehoord. Amsal 25 ayat 2. En we gaan naar Spreuken 25 vers 2. Lihat ini. Amsal 25 ayat 2. Spreuken 25 vers 2. Dalam hati biar semua kita berkata, Tuhan aku mau jadi dewasa. Dat we kunnen zeggen van Heer, ik wil echt volwassen worden. Aku mau dilatih Tuhan. Ik wil Heer geoefend worden. Aku siap dites En ik ben klaar Heer om getoetst te worden. untuk naik lagi. Opdat ik weer verder kan naar een hoger niveau. Ya. Het is Gods eer een zaak te verbergen, maar der koningen eer een zaak uit te vorsen. Nah, siapa raja-raja itu? Wie zijn die koningen? Menurut 1 Petrus 2:9, En volgens 1 Petrus 2 vers 9 saudara dan saya adalah raja-raja itu. bent u en ik die koningen. Oke, lihat aja. Ya. Nah, raja-raja itu adalah menyelidiki yang Tuhan rahasiakan. Dus de koningen onderzoeken alles wat... Apa yang Tuhan? Rahasiakan. Ja. Dus het gaat om de geheimenissen die de Heer... Di bahasa Belandanya kayak Lain. Oh, lain. Iya, lain. Coba mungkin ada terjemahan lain bahasa Belanda sama? Coba. Ini. Ya, oke, ini 1 Petrus 2:9-nya kita raja-raja. Coba kembali ke Amsal 25 ayat 2 tadi. Amsal 25. Oh, bukan 23. Spreuken 25 ayat 2. Ada bahasa Belanda terjemahnya Tuhan itu merahasiakan sesuatu. Oh iya. Ja. Het is Gods eer... Ya, coba baca. Makasih. Oh, dat ik, ja. Het is Gods eer een zaak verborgen te houden, maar de eer van de koningen een zaak te doorgronden. Ada kata raja. Ja, ja. Terjemahan apa itu? ASV. Oke. Nah, jadi ada banyak rahasia yang Papa sembunyikan. Dus er zijn veel geheimenissen die de Vader verborgen houdt.
Tapi Tuhan cari orang-orang yang bisa dipercaya tentang rahasia itu. Maar de Heer zoekt mensen die betrouwbaar zijn en die geheimenissen voor zich houden. Semua perusahaan pasti ada rahasia perusahaan kan? Elk bedrijf zal zeker wel een geheim hebben. Lalu yang pemegang saham, teman sekerja, partnernya, boleh nggak tahu rahasia itu? En mogen de mensen die daar werken, zeg maar, ook Bukan iets pegawai, zeggen over. bukan pegawai, Het zijn dus niet partner. werkers, maar het zijn mensen die daar dus toezicht houden. Of ze dan ook die geheimenissen mogen weten van het bedrijf. Harus tahu. Ze moeten dat weten. Begitulah Tuhan cari di antara kita. En dat is het dus wat de Heer zoekt onder ons. Maka itu ulang tahun orang dewasa bukan karena angkanya. Ingat, Dus zij die hun verjaardag vieren, gaat niet om dat getal, hoe oud ze geworden zijn. tapi tanggung jawabnya sudah bisa atau belum. Maar kunnen ze die verantwoordelijkheid wel aan, waar ze mee bezig zijn. Ini luar biasa. En dit is zeker buitengewoon. Ayo kita berlomba-lomba Kom, laten we samen die wedstrijd houden. sampai Yesus mengakui kita layak menjadi mempelainya. Opdat de Heer werkelijk ons zal aannemen als zijn bruid. Jangan sampai jadi istri Yesus suka ngambek dan seterusnya. Jangan sampai jadi istri Tuhan Yesus masih suka ngambek dan tersinggung. Ja, dat we dan niet de bruid worden van de Heer Jezus Christus die gauw gekwetst voelt. Ya, kalau melihat ulang tahun Sion ke-21 En als we dan kijken naar de verjaardag van de 21-jarige bestaan van Sion, tanpa saudara Paul Chuk dan Terestiuk dan kita masih seperti ini luar biasa. zonder de aanwezigheid van Paap Paul Chok en Ibu Trace, dan moet ik zeggen, het is toch buitengewoon dat Sion er nog is. Amin. Amen. Percaya masing-masing kita mulai hari ini En dat ons geloof vanaf vandaag, Tuhan akan percayakan lebih lagi. het vertrouwen dat de Heer ons nog meer en meer dingen gaat toevertrouwen. Jangan berkata Tuhan aku sudah pensiun. Jangan mau begitu. En zeg niet tegen de Heer, ik wil pensioen. Tuhan nggak mau tahu umur saudara berapa. Want de Heer wil helemaal niet weten hoe oud u bent geworden of hoe oud u Maka itu bent. yang so kepala 7, kepala 8. Misschien behoort u tot de 70ers of de 80ers. Dia bilang cukuplah Tuhan cukup. Jangan En dan begitu. tegen de Heer zegt, Heer, ik denk dat dit wel wat genoeg is. Amin. Amen. Apalagi yang mesti kepala 3, kepala 4, kepala 5. Ayo semangat terus. Het maakt niet uit of je nou 30 bent of 40 bent, laten we gewoon samen gaan. Setuju? Bent u daarmee eens? Masih banyak pekerjaan yang Tuhan mau percayakan. En er is nog genoeg werk wat de Heer ons wil vertrouwen. Coba ngomong kiri kanan. Dan Jangan zegt saya hij jadi elkaar. anak-anak lagi. Wees niet meer als een kind. Nanti tua bukan karena rambutnya putih jadi nyombong, bukan. Het is niet dat hij dan iemand kan zeggen dat hij dan zo oud is omdat hij al tandloos is of grijs haar heeft. Tetapi bisa bertanggung jawab. Het gaat om de verantwoordelijkheid die u kunt dragen naar de Heer. Tuhan memberkati. En de Heer zegent je allemaal. Haleluya.